wij zijn heel dankbaar voor het werk dat jullie allemaal leveren voor het herkennen van mensen in de mensen die u ontmoet, want daar komt het in feite op neer. Ik heb hier niet zomaar een dame naast me staan, helemaal niet zomaar een dame. Dat is onze mede-presentatrice, dat is Mariam Jamshid. En ik ben heel blij u te mogen aankondigen dat Mariam onlangs verkozen is tot voorzitter van de Limburgse Integratiegroep. Ik zou graag nog even het loopt niet goed met die tweede microfoon. Mariam zal zichzelf zelf eventjes voorstellen. Het is veel beter dat u dat zelf doet dan dat ik van alles over inderdaad. Oké, ik ben Mariam Jamshid, 29 jaar oud, ik woon in Hasselt. Ik ben heel blij om vandaag iets te kunnen doen voor Perspectief EZW. Ik ben al enkele jaren betrokken bij hun werking, heel onrechtstreeks. Zelf ben actief sinds mijn 18e in de politiek, maar daarnaast heb ik mij proberen in te zetten in de socioculturele sector. En ja, laat het smaken straks en ik hoop op een boeiend programma. Dankjewel. Goedenavond allemaal. Wij zijn van musicale verenigingen. Ik ben Turkse volksmuziekleraar en wij hebben met de leerling samen 2 minuutjes zingen spelen. Dankjewel. Bir günün çevresi dikenleri hardır. Bir günün çevresi dikenleri hardır. Bülbül hare elinden ahire zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. De bedoeling van deze Galanacht hoef ik u eigenlijk niet uit te leggen, want dat hebben we al een beetje uitgelegd bij de uitnodiging. Maar toch vinden we het belangrijk om het nog eens eventjes duidelijk te stellen en om te zeggen dat we het zo geweldig en zo fijn vinden dat er heel veel mensen zijn die zich in tegenstelling tot wat we vaak in de media zien en horen, zich inzetten voor de ander, waar die ook vandaan komt, welke achtergrond die ook heeft. En wij vinden dat zo fantastisch dat we nu voor de 3e keer een aantal mensen geselecteerd hebben. Mensen die gelinkt zijn met Perspectief, mensen die we zelf kennen. Waarvan we vinden dat we die toch even in de bloemen mogen zetten en dat we die even in de watten mogen leggen. En ik weet niet welke uitdrukking er in de Nederlandse taal nog allemaal bestaan, gelukkig. Jullie zijn hartelijk welkom in deze 3e editie van Galanacht van de Ambassadeurs. Ik ben zo dankbaar aan God dat jullie zijn hier aanwezig. Ik ben dankbaar aan God dat ik heb de kans met jullie om te samen zijn. En om te samen ook kijken en om te bedanken aan jullie. Ik ben echt dankbaar dat Perspectief blijft 18 jaar jong.
we zijn bezig 18 jaar nu. En we zijn niet moe om te verder gaan. Dank u wel, dank u wel. We zijn nog niet moe. Soms is niet simpel, maar toch, de visie is echt groot. Echt. And we can stop. Representing Nigeria here. Applause for my ambassador here. And I'm thankful that all the people we invited to be nominated are here. En ik ben dankbaar dat alle mensen die we hebben uitgenodigd om genomineerd te worden hier are not nominated alone, but they have been chosen to be part of this third edition. Ze zijn niet alleen genomineerd, maar ook gekozen om hier aanwezig te zijn bij de derde editie. I'm happy to be here this evening. Om hier vanavond te zijn. It's not just a program. Het is niet alleen een programma. It's a way of appreciating humanity. Het is een weg om de mensheid te danken. And I love to do that. En ik vind dat zeer fijn. Why? The reason is Omdat when we appreciate each other, God is happy with us. wanneer we elkaar appreciëren, is God zeer blij met ons. Because we are gods. Omdat wij God zijn. And we need to appreciate each other. En we moeten elkaar appreciëren. And that's why we are born into this world. En daarom zijn wij geboren. To appreciate each other. Om elkaar te appreciëren. I will continue to tell my friends. Nee, ik zeg het tegen mijn vrienden. We see you. We zien jullie. We feel you. We voelen met jullie mee. We love you. We houden van jullie. Because, thank you. Van tijd tot tijd. En vooral mensen die de wil hebben om die samenleving beter te maken. En daarom, namens het stadsbestuur, zou ik aan alle laureaten van vanavond willen zeggen: proficiat en dank u wel. Proficiat met deze nominering om laureaat te zijn vanavond, om ambassadeur te worden. En dank u wel voor uw inzet en gedrevenheid om van onze wereld een betere plek te maken. En datzelfde geldt eigenlijk ook voor de organisatoren van vanavond. Proficiat met de organisatie. Het is prachtig versierd. Jullie hebben er heel veel werk in gestoken, zoals altijd. Mooie speeches, veel muziek en letterlijk en figuurlijk heel veel kleur en warmte. In dit geval ook letterlijk en figuurlijk. En dus ook namens het stadsbestuur, Maarten, Jo, Mariam, een hele dikke merci, zoals we dat hier in Hasselt zeggen, om dit te organiseren, maar vooral om van onze wereld een betere plek te maken. Dank u wel. Een hele fijne avond aan iedereen. Ik kan inderdaad helaas niet blijven, maar we hebben een hele goede andere vertegenwoordiger namens het stadsbestuur die dat ongetwijfeld wel kan. Fijne avond en tot ziens. Dank u wel, mevrouw Hendricks, voor een heel mooie, bemoedigende speech en voor uw aanwezigheid. Dan wil ik ook even, voor we echt overgaan tot het huldigen van onze genomineerde meneer de ambassadeur van Nigeria. Goedenavond. Iedereen hier van Hasselt. Ik kom van Oostende. Mede-Nigerianen hier. Let me, on behalf of our government, congratulate the Perspectief organization. Ik wil jullie feliciteren met Perspectief. Keeping our flag high. Om het vlagje hoog te houden. I also want to, on behalf of our government, Ik wil ook danken zeggen organize the effort of the association in integrating with their host community. Om hier te kunnen integreren. Dank The jullie. Flemish government through Hasselt, where he is at the moment, they've been encouraging us as foreigners. And I want to salute them also for accepting us, the Nigerians and other Africans that are living here.
Ik wil u danken dat jullie ons hebben geïnspireerd. Along that line, encourage whoever happens to find himself here. Ik wil ook mensen aanmoedigen within the tenets of the law of society om onder deze wet te leven. We are itinerant people as Nigerians, so we are all over the world. We are moving from one place to the other. Wij zijn hier over de hele wereld. And so many things have been ascribed to us. But it takes your own experiment or experience with us to know whether we are what people think we are or not. Het hangt van jou af van wat mensen van u zullen denken. We know in life U weet dat in het you leven cannot succeed alone. dat je het niet alleen kunt maken. You must live with somebody to be able to get to your promised land. Je hebt mensen nodig die je hulp So also geven. our host, for those of you who are religious, Voor de mensen die gelovig zijn, in the Holy Scriptures talking of the Samaritans, staan in de Bijbel voor de goede these are people Samaritanen. who help. Mensen die helpen. And I think it is in that context En ik denk that Perspective is doing what they are doing. dat perspectief doet wat zij doen. Encouraging people to appreciate what they think they don't have. Om mensen aan te moedigen, And om also, mensen te appreciëren. at the same time, adding value to the society. So I want to congratulate you all for accepting us and encourage you to do more. Dat jullie ons hebben Like geaccepteerd. Oliver Twist, we'll never be tired of asking for more. And we'll encourage you to accept us. So congratulations, our host. Gefeliciteerd. Thank you. En ik dank jullie. Officiële programma starten. En wij gaan elke genomineerde eventjes op het podium vragen. En dan zou ik mevrouw Bernadette Bruin willen vragen om zich klaar te houden om de oorkondes te overhandigen, want dat heeft ze ons beloofd dat ze dat zou doen. Mevrouw Bernadette Bruin is ook een van de genomineerden van de eerste editie van Perspectief. Als u kijkt op de uitnodiging zal u haar naam daar aantreffen. Dus mevrouw de Bruin, komt u al even naar hier. Dank u wel.
is pater bij de paters van het Heilig Sacrament in Lommel, waar hij het grootste deel van zijn schooltijd op internaat heeft doorgebracht, meer bepaald in het juvenaat, zoals het daar heet, of heette, waar hij een opleiding tot kloosterling volgde. Hij is priester, hij studeerde in Rome en in Zwitserland en was lange tijd directeur van een school, het college, in Kattenbos-Lommel. Klopt dat, het college, Berto? Ja, we horen het zo noemen. Hij vierde in 2014 zijn 50-jarig priesterschap. Hij werkte heel nauw samen met Odette Storms, die we hier ook al eerder huldigden in een vorige editie van deze Galanacht, als medeverantwoordelijke voor KMS Limburg. Kerk, werk, multicultureel samenleven. En dat heeft nu zijn naam veranderd in Orbit. Berto en Odette hebben KMS Limburg op de kaart gezet. Door de inspanningen van hen beiden maakt de KMS het verschil in deze samenleving waar er nood is aan spiritualiteit en openheid naar mensen uit andere culturen en vooral mensen met andere godsdiensten. Berto houdt van mensen. Hij is een zeer attent man. Hij toont veel respect en oordeelt niet, maar is begaan met het welzijn van ieder. Hij ziet grote en kleine nood en probeert die meteen in alle stilte te lenigen. Geen grote klok, niet veel lawaai, geen geklaag. Berto is positief ingesteld en moedigt mensen aan in hun strijd en in hun zoeken. Perspectief heeft in hem een heel trouwe fan die het meer dan eens en gedurende jaren de moeite vond om helemaal van Lommel naar Hasselt te komen om activiteiten bij te wonen. Dankjewel Berto voor zoveel aanmoediging. Berto, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Meneer Marzo, is meneer Marzo aanwezig? Ja. Ja, goed zo. Meneer Marzo. Sorry, maar de naam zegt het zelf al. Fernando was geboren in 1951. Ik weet dat je dat misschien niet graag hoort als ik dat zeg. In Zuid-Italië. En in 1970 ben je op 19-jarige leeftijd naar België gekomen, waar je gewerkt hebt bij Fort Genk. En daar jarenlang als vakbonds afgevaardigde gewerkt hebt. Je bent ook voorzitter geweest van de Genkse Integratieraad. En ik lees ook, en dat is enorm fijn, dat je ook bestuurslid was van de Limburgse Integratieraad. Dus adjunct-voorzitter, mooi. Dus ik ben heel blij om een van mijn voorgangers hier tegen te komen. We zullen straks zeker een klapje doen. Je bent ook lid van de Algemene Raad van Italiaan in de wereld. En jullie hoofdzetel is in Rome, maar jullie zitten een beetje overal ter wereld, waaronder dus ook in België. En wij vanuit deze Perspectief vonden het heel belangrijk om je appreciatie te tonen voor uw werk als voorzitter van enkele. Ik ga de naam niet durven uitspreken, want mijn Italiaans is belangrijk niet zo goed. Maar ik denk dat de mensen wel weten dat je heel hard inzet als onafhankelijke organisatie voor sociaal-culturele ontwikkeling van werkers en werksters, ongeacht hun afkomst. Dus enorm veel dank daarvoor. Fernando, opnieuw heel erg bedankt voor je ruime blik op de wereld, voor je aandacht voor de collega-werkers en werksters in Fort Genk en daarbuiten, hier in België, in Italië, maar ook in de rest van de wereld. Voor je energie en ook je positieve kracht. Ik ken je nog niet zo heel lang, we hebben elkaar een aantal keer ontmoet, maar ik zie iedere keer een warme persoon die zich enorm veel inzet met liefde. En dat heb je een beetje in je bloed als Italiaan natuurlijk. Dus Fernando, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Dank je wel. Francis A. Abuto is beter bekend als King Frankie. Dus we willen graag King Frankie op het podium vragen.
King Frankie is van Nigeriaanse afkomst. En hij is de uitvinder, de bezieler en de choreograaf van Shakuma, een fitnessmethode en een fitnessschool in Antwerpen. Een aantal jaar geleden werkte hij mee met Perspectief VZW toen we daar in Antwerpen een programma opzetten. Zo hebben we hem leren kennen. Hij werd nu voor deze Galanacht voorgedragen door Collins en Wiki, die is bestuurslid in Oostende en die we vorig jaar trouwens hier gehuldigd hebben en die het de moeite vond om weer eens terug naar hier te komen in het gezelschap van een andere genomineerde die straks aan de beurt komt, Johan. King Frankie deed al een hele tijd aan fitness en had vrijwel alle systemen en hypes doorlopen. Zo gek was hij daarvan. Maar voor hem ontbrak er iets. Fitnessen leek hem vaak, saai, helemaal niet vrolijk. Het was voor veel beoefenaars eigenlijk een soms moeilijk vol te houden opgave. En Frankie ontwikkelde daarom een soort van dansworkout. Die lijkt op aerobics en zumba, maar die gebaseerd is op de afrobeat-muziek van de overbekende Nigeriaanse artiest Fela Kuti. Hij noemde zijn techniek en zijn school Shakuma, een woord dat hij ontleende aan zijn moedertaal en wat zoveel wil zeggen als shake your body. Muziek en beweging zijn daarbij onlosmakelijk met elkaar verbonden. Het een kan niet zonder het ander. Hij heeft er ongelooflijk veel succes mee. Je moet maar eens kijken naar een YouTube-filmpje en er zijn er vele. En het helemaal ongelooflijke is dat hij zelf werkelijk alle oefeningen meedoet. Met alle groepen. 's Morgens, middags, 's avonds, 's nachts. Frankie doet ze allemaal. Hij doet dat met een aanstekelijk enthousiasme dat velen in beweging zet. Hij heeft dan ook een geweldige conditie en een mooie body. Ik weet niet, de foto's zijn weg, want dat was een hele mooie foto die ik gekozen had. En zijn mooie body zit nu achter een pak, maar het is echt wel zo. Hè? Your health is your wealth, is zijn motto. Je gezondheid is je rijkdom. Dik zijn van goed leven is geen goed leven, vindt hij. Je moet zorgen voor je lichaam en bewegen, en liefst op een aangename manier. King Frankie ziet zijn school niet alleen als een succesvolle bijverdienste, maar hij ziet ze ook als een missie. Hij wil de cultuur van zijn roots uitdragen in het Westen en zo de wereld en de samenleving mooier, vredevoller en begripvoller maken. En je ziet heel veel Westerlingen, niet-Afrikanen, in zijn cursussen. Missie geslaagd dus. Dank u wel, King Frankie, voor het aanmoedigen van wederzijds begrip onder de mensen. We see you, we feel you, we appreciate you, and that's what we love. Frank en Linda ken ik zelf ook al jaren. We komen elkaar wel eens tegen in het provinciehuis. En Frank is begonnen in 1973 als maatschappelijk assistent bij de provincie Limburg. Meer bepaald bij de provinciale onthaaldienst. Klopt dat, Frank? Ja. En daar was je meer bekend als gewoon Frank, maar ook advocaat of meneer Prik. Zo heb ik je naam toch voor de eerste keer gehoord. Het was een beetje vreemd om te weten wie meneer Prik was, maar goed. Je hebt dat verdiend omdat je heel hard ingezet hebt als maatschappelijk assistent voor vooral de verblijfsvergunningen van mensen, arbeidskaarten en verder. Maar ook problemen verband met huisvesting, die op dit moment enorm actueel zijn. Ook onderwijs en zoveel meer andere onderwerpen waar je enorm veel ingezet hebt samen met uw echtgenote. In 1980, toen dat de verblijfswetgeving enorm veranderd was, heb je dat sindsdien op de voet goed opgevolgd en gezien dat je goed op de hoogte was van de wetgeving om ook mensen extra tips te kunnen geven en de mensen de goede weg te kunnen tonen. Maarten heeft het daarnet ook gezegd, je was degene waar mensen enorm op steunden en ook vertrouwen in hadden omdat je enorm grote kennis had van die zeer, zeer complexe wetgeving
die ik ook goed ken en weet hoe complex dat is. Dus heel erg bedankt voor je inzet daarvoor. Je hebt ook je ingezet voor iets wat ik ook enorm belangrijk vind, en dat is meisjes die bang waren voor het uithuwelijking. Die gaf je de nodige informatie om in het land van herkomst hieraan te ontsnappen. Iets wat volgens mij een apart applaus verdient op dit moment. Dank u wel. Als niemand wist waar ze naartoe moesten met de moeilijke vragen van een verblijf, dan was jij de persoon naar wie dat ze konden komen. Je kende wel niks van de nieuwe snufjes of van de technologie, maar gelukkig was Linda daar. En Linda hielp je als een rots in uw branding, als uw persoonlijke secretaresse, zal ik maar zeggen, en zorgde voor het uittypen en versturen van de verslagen. Dat klopt ook, hè? Je hebt eigenlijk een beetje van uw werk, uw hobby gemaakt, en ik denk dat het daarom ook is dat jullie dat zo lang hebben volgehouden, dat jullie deden wat jullie graag deden. En dankjewel Frankie voor je groot hart, voor het uiterst menselijke benadering van je job als ambtenaar. En je bewijst ons dat mensen mensen zijn, net zoals Martin het ook zei, en dat ze het waard zijn om gehoord te worden en geholpen te worden. Dankjewel Linda voor steun achter iedere sterke man. Hè? We kennen de gezegdes wel. Frankie, of Frank, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Dankjewel. Is kunstenares en haar favoriete expressievorm is beeldhouwen. Ze woont in Hasselt en ze volgde les aan de Stedelijke Academie voor Schone Kunst in Hasselt en heeft al heel wat tentoonstellingen op haar actief. Van haar kennen we misschien het grote beeldhouwwerk Innerlijke Kracht, dat permanent geïnstalleerd staat op het grasveld voor het cultuurcentrum ter hoogte van het theatercafé. Een grote steenblok, zal ik maar zeggen, in twee gesplitst, met van binnen, als het ware, een uitgehouwen doos, de innerlijke kracht. Wanneer de steen openvalt, zie je wat erin zit. Maar Frida kan dat veel beter uitleggen dan ik natuurlijk. Maar misschien kent u het beeldhouwwerk wel. Frida is zeer begaan met mensen en zet daarom sociale kunstprojecten op. En ze neemt ook graag zelf deel aan sociale projecten die door anderen zijn opgezet. En vaak, meestal, zijn dat projecten die mensen uit hun isolement en uitzichtloosheid proberen te halen. Velen onder ons kennen haar koppententoonstellingen. Frida wil hiermee het individualisme, de anonimiteit en de onverdraagzaamheid in onze samenleving openbreken en de mensen een identiteit geven in diversiteit en verbondenheid. En om die koppen te maken, ging ze in gesprek met mensen uit haar eigen omgeving, maar ook met veel mensen van vreemde afkomst, gevangenen, vluchtelingen en mensen met een kansarme achtergrond. En ze vroeg hen op witte, gestileerde hoofden te tekenen of te visualiseren, dus op een andere manier nog dan tekenen, wat er in hun hoofd omgaat. En ze heeft die koppen tentoongesteld op verschillende locaties, onder andere in de luchtfabriek in Heus de Zolder, het sensorium van het Sensatiofestival in Houthalen-Helchteren, de Stedelijke Bibliotheek in Kuringen. En ik kan zo nog wel even doorgaan, want je hebt dat vaak gedaan met Frida. En ze installeerde ook, en dat is ook wel heel bijzonder, een kunstatelier in het noodopvangcentrum in Houthalen-Helchteren. En ze gaf kunstenaars uit Irak, Iran, Syrië en Afghanistan de kans om hun kunst te beoefenen. En ze nodigden ook geïnteresseerde bewoners die nog nooit aan kunst gedaan hadden, nodigden ze ook uit om het ook even te proberen. Een zeer geslaagd initiatief waar ze Vrienden voor het Leven aan overgehouden heeft. En ze neemt haar kunstenaars mee om deel te nemen aan tentoonstellingen. Ze hebben onder andere aan de Perspectief tentoonstelling Bound but Not Broken meegedaan. En ze neemt ze ook mee om tentoonstellingen te bezoeken en helpt hen zo snel te participeren in deze maatschappij. Frida zegt, kunst is een universele taal. Een taal die harten opent.
Een nieuwe taal die helpt over gevoelens, ontgoochelingen, angst, hoop en dromen te vertellen. Dank je wel, Frida, voor je sociale bewogenheid en je grote hart, voor je energie en je inspanningen om mensen gewoon mens te laten zijn zoals jij en ik. We see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Dat is heel graag gedaan. Dank je wel. Is het Ashley? Spreek ik het juist uit? Ja? Ja, goed. Ashley, in 2009 organiseerde Perspectief 2, ook daarover heeft Martin verteld, zijn speech was lang, dus hij heeft ondertussen heel veel van onze tekst al verteld. Maar organiseerde PZ2 Perspectief in het cultuurcentrum van Hasselt Nacht van Jong Talent, waar dat jongeren tussen 12 en 26 jaar uitgenodigd werden om hun talent te laten zien. Jij was toen 15 jaar oud. En Martin heeft het verhaal uitgebreid verteld. Ondanks je plankenkoorts heb je het toch doorstaan en heb je toch daar je talent of een kracht gevonden om je toekomst uit te stippelen of een eerste stap te zetten naar je toekomst. En je hebt je dan ingeschreven voor de provinciale kunstenhumaniora in Hasselt, waar je woordkunst en drama hebt gevolgd. Je leerde daarop zingen en heel veel andere talenten ontwikkelen. En toen je in je laatste jaar zat, kreeg je de opdracht om een brief te schrijven naar de auteur van je lievelingsboek. En dat was ook een van mijn lievelingsjeugdboeken trouwens, Blik van Dirk Brakke. En Dirk Brakke was denk ik enorm onder de indruk van jouw brief, want hij heeft jou voorgesteld om mee te doen aan de audities van de verfilming van Blik. Je hebt de audities ook gehaald. De film Blik van Adila Rabi en Bilal Falla, die ondertussen heel veel mensen gezien hebben over heel de wereld trouwens. Daar heb je meegewerkt en je kreeg de rol, even kijken, de rol van Doris. En je hebt dat enorm mooi gedaan. Ik heb je daar straks ook voor gefeliciteerd. Het was een prachtige film met prachtige acteurs. Echte acteurs die weinig ervaring hebben, maar toch enorm goed werk hebben geleverd. Dus heel erg bedankt daarvoor. En zo werd een nieuwe carrière voor jou uitgestippeld en je gaat nu ook meespelen aan een nieuwe serie die in 2018 zal uitgebracht worden op 4. Met heel veel bekende Vlaamse acteurs. En dat noemt Gent-West. Dus ik nodig jullie allemaal uit om naar Gent-West te kijken, om de acteertalenten van Ashley te bewonderen. Je bent momenteel ook bezig met opnames van K3 Love Cruise. En ja, dus hou de tv en de programmaties zijn door. En je gaat nog veel meer horen van Ashley. Je hebt ook nu heel druk, omdat je ook bent gaan studeren. En je gaat management studeren aan welke school? Als ik mag dat voilà, in Brussel dus. Ashley, we zijn heel blij dat je vanavond hier bent. En heel erg bedankt voor je doorbraak en carrière. We zijn enorm fier op jou. Jij bent ook het bewijs dat kleur of afkomst niet veel betekenis heeft als je maar genoeg talent hebt. Dus heel erg bedankt. En blijf vooral je ambities en je droom volgen. Heel erg bedankt. Ashley, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you.
heet zij, en Khalid El-Ouakili zijn dus de ouders van onze schepen van mobiliteit. En als kinderen het goed doen in het leven, dan wil dat vaak zeggen dat ze uit een warm nest komen, waar plaats is voor kansen, aanmoediging en openheid. En dat mag zeker gezegd worden over het warme nest van de ouders van Habib en zijn 5 broers en zussen. We hebben heel veel bewondering voor de prestaties van de kinderen, maar we realiseren ons soms veel te weinig dat de ouders van deze kinderen dag en nacht achter hen staan. Hen aanmoedigen en steunen en getuigen van ambitie en visie. Habib's vader, Khalid El-Ouakili, is in 1974 op 19-jarige leeftijd met zijn nog heel jonge vrouw Hadoum naar België gekomen om zijn brood te verdienen in de mijn. Hij werkte in de mijn van IJsden. Hij is nu 67 jaar en hij is dus al 52 jaar in België. En zijn vrouw ook. Ze kregen 6 kinderen, 3 jongens en 3 meisjes. Allen hebben ze goed gestudeerd of zijn ze nog bezig aan studies aan een hogeschool of een universiteit. Ze werden en worden daarbij gestimuleerd door zowel papa als mama. Ondanks het feit dat de ouders zelf geen hogere studies of zelfs helemaal geen studies hebben kunnen doen, zien ze er toch de grote noodzaak van in. Ook mama, die steeds op de achtergrond blijft en het huishouden bestiert en zorgt voor een echte thuis. Ze is een vrouw met visie en doorzicht, die zelf heel weinig Nederlands spreekt, maar wel alles verstaat. Je kan ze niet in de deuren leggen. De familie El-Ouakili woont al heel veel jaren in Hasselt en voelt zich hier thuis. Meneer El-Ouakili zegt dat ze heel graag naar Marokko gaan tijdens de vakantie, maar dat ze even graag terug naar België komen. Hier is onze thuis, zegt hij. Meneer en mevrouw El-Ouakili, wij zijn heel blij jullie beiden te kunnen voorstellen, ondanks het feit dat mevrouw er niet is, en jullie te kunnen huldigen voor het prachtige integratiewerk dat jullie geleverd hebben. Jullie kinderen maken ten volle deel uit van deze maatschappij en zijn ook thuis in Marokko. Dat is een prachtig voorbeeld van integratie en participatie. Jullie leveren het bewijs aan zowel Marokkanen als niet-Marokkanen dat het kan. Je kan participeren, deel uitmaken van een maatschappij waarin je woont, leeft en werkt en toch bij je roots blijven. Proficiat. Hadoum en Khalid El-Ouakili, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Er zijn er twee oorkondes. Chef, we kennen elkaar niet, maar wat ik hier over u lees is enorm indrukwekkend. Dus ik ga het voorlezen en ik hoop dat je me verbetert hoe ze ervoor moet staan. Chef, je bent, misschien hoor je het niet zo graag, 78 jaar oud, maar je hebt een prachtig leven achter de rug gehad, waar je je professionele carrière begonnen bent als stucadoor. Plekker, zoals we dat noemen. Voilà, plekker. En samen met je broers ben je in 1978 ook een bouwbedrijf gestart, Janssen BV. Dat weet je niet meer. En dat was al een enorme bekende naam in de Belgische bouwsector. In 1998 ben je ermee gestopt, maar heb je je bedrijf overgelaten aan je broer en diens dochter. Je hebt trouwens nog een hele reeks andere bedrijven geopend, vandaar dat je misschien nog eventjes moest nadenken over welk bedrijf ik het had. Ja, je probeert het rustiger aan te doen, maar dat is minder gelukt. Je zocht een hobby en je hebt die gevonden in de Academie van Genk, waar je snel bij keramiek bent terechtgekomen. Klei en gips waren geen onbekende materialen voor jou als plekker. Dus heb je je ontwikkeld tot een echte keramiekkunstenaar. Ik ben trouwens heel benieuwd naar jouw werk. En Jeff zou Jeff niet zijn als hij alweer niet een bedrijfje zou opstarten. Je bent opnieuw een bedrijfje begonnen, Keramisch Werkcentrum in Veelen. En daar gaf je workshops, teambuildings en je had ook een uitgebreid assortiment van materiaal voor keramisten en je hebt die daar ook verkocht. Mensen konden ook
ondertussen in keramiek en co, die je gestart bent. Workshops volgen voor verschillende groepen, waar je nog steeds gaat werken, gaat schilderen. En onder andere Marten is daar een trouwe klant bij jou, lees ik, dus dat kan alleen maar zijn prachtige kunstwerk opleveren. Jeff, je bent commercieel, maar tegelijk ook eerst heel sociaal. Je weet waar je vandaan komt, je weet waar je roots liggen, je weet ook wat voor opofferingen je gemaakt hebt om daar te geraken en je hebt er enorm hard voor gewerkt en je no-nonsense benadering van de dingen in het leven is enorm inspirerend. Dat toon je ook in je sociale contacten en je komt ook efficiënt, maar respectvol over ten opzichte van iedereen die je in je weg tegenkomt. En dat is enorm bewonderenswaardig. Je hebt je hart op je tong. En daar ben ik straks benieuwd naar als je een klein speechje misschien gaat geven. Dus bereid u al maar voor. En ik ben heel erg blij dat ik u vanavond heb leren kennen en straks ook beter ga leren kennen. Heel erg bedankt voor uw groot hart, voor uw enthousiasme, voor uw aanmoediging, voor uw visie natuurlijk ook. En voor de eeuwige goede humeur en respect die je hebt voor ieder mens. En waar dat die persoon ook vandaan komt, dat is voor jou niet belangrijk. Dus heel erg bedankt daarvoor. Jeff, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Dank je wel. Inderdaad, hij is geen onbekende voor ons, denk ik. Alhoewel, misschien niet zo zeker weten. Zeker niet voor de inwoners van Oostende, die kennen hem heel goed, denk ik. Maar wij hebben hem al vaker op tv gezien, als het onder andere ging over de opvang van vluchtelingen. En Collins en Wiki van Oostende, die we al daarnet genoemd hebben als genomineerde, heeft Johan hier voorgedragen, omdat hij heel veel bewondering heeft voor wat Johan allemaal deed en nog steeds doet, en dat is niet niks. Hij is vader van 4 volwassen kinderen tussen 29 en 15 jaar en hij is opvoeder van beroep. Hij is al jaren actief in de daklozenproblematiek in Oostende. Hij doet daar straatacties samen met anderen en hij doet vrijwilligerswerk bij een organisatie die Imagine heet. Hij is medestander bij ADT de Vierde Wereld en biedt hulp bij de zondagse soep. Het is niet de kabel, misschien wel. Hij is initiatiefnemer van Burgeropstand en lid van de stuurgroep van Hart boven Hart Oostende. En ook van de antenne van Climaxie, dat is een vereniging voor milieu, visserij en sociale rechtvaardigheid. In de periode van de asielcrisis was hij bij de eersten om te helpen met Bredene, een hart voor vluchtelingen. En met het konvooi van Peter Terrein voor de vluchtelingenkampen van Calais en Duinkerke. En dan hebben we hem op tv gezien, denk ik. Hij is initiatiefnemer van Nuit debout in Oostende, waar de nadruk gelegd wordt op solidariteit met vluchtelingen. Er is een haatgroep, dus niet zo leuk om dat te zeggen. Een haatgroep die heet Wie is niet akkoord met 400 vluchtelingen op de basis van de kokzijde. Dus mensen die dat niet leuk vinden. Die worden van antwoord gediend, serieus van antwoord gediend, met serieuze argumenten door Johan. En er wordt fake nieuws rond verspreid en dat probeert Johan ook met alle kracht en met alle mogelijkheden die hij heeft te ontkrachten. Zelf was hij werkzaam als centrumassistent bij Vedasiel voor de centra van Lombardzijde en Kokzijde. En sedert januari is hij aan de slag bij het CAW Noordwest-Vlaanderen als IMO-begeleider bij het project Erkende Vluchtelingen. Woningen voor vluchtelingen, daar gaat het eigenlijk over. Hè? Johan heeft een zeer sterk gevoel voor rechtvaardigheid, dat is wel duidelijk na deze opsomming. Hij vindt dat de mensheid één is en dat we ons niet tegen elkaar moeten laten opzetten, maar integendeel solidariteit voelen en tonen. Dank u wel, Johan. We see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Dank u wel.
Trudy Appermans en Gerard Aerts zijn een bijzonder koppel. Bijzonder omdat ze een artiestenduo vormen, omdat ze een koppel zijn in het dagelijks leven en omdat ze in alles wat ze samen doen de mens voorop zetten. De mens in zijn relatie tot de natuur, in zijn relatie tot zichzelf, in zijn relatie tot de ander en in zijn zoektocht naar tevredenheid, plezier en geluk. Trudy en Gerard vormden samen het clownsduo Trudy en August. Ze traden op festiviteiten en humorfestivals in binnen- en buitenland en ze sleepten heel wat prijzen in de wacht. Lachen is gezond, zeggen ze in de volksmond. En Gerard en Trudy hadden dat goed begrepen. Daarom startten ze in 1987 een eigen lachfestival in Houthalen. Talloze artiesten uit Vlaanderen, Wallonië en het buitenland werden gedurende jaren samengebracht met allerlei mensen in Houthalen, vrijwilligers, handelaars, bedrijven, mensen uit de horeca en officiële instanties. Dus mensen van allerlei slag. Zo ontstond er een fantastische internationale en professionele samenwerking in een sfeer van openheid en warmte. In 2001 richtten ze de VZW LACH op. L-A-C-H, Liga ter activering van creativiteit en humor. Gelukkig moeten we dat niet iedere keer zeggen en hebben ze daar gewoon lach van gemaakt. Ze noemen hun huis met het daar rond en daarachter liggend groen de goeie wei. Daar organiseren ze creatieve lachsessies, lachwandelingen en sociale humoractiviteiten allerhande. Niet altijd om te schaterlachen, maar eerder om te glimlachen. Want een glimlachende mens is een tevreden mens. En sinds enkele jaren nu organiseren Trudy en Gerard ook het Sensatio Festival op die goeie wei. Een belevingsfestival met aandacht voor zinnelijkheid, zingeving, spiritualiteit, stilte, klank, verwondering en kunstzinnigheid. En dat is belangrijk, en waar een beroep gedaan wordt op de creativiteit van mensen van verschillende achtergrond en origine. Verschillende kunstdisciplines komen aan bod en mensen worden in de voorbereiding op het eigenlijke driedaags festival samengebracht om samen te beleven, te creëren en te genieten van het resultaat. Dat zijn bijvoorbeeld buren uit de straat, vluchtelingen uit het noodopvangcentrum Houthalen-Helchteren, kinderen uit het buurthuis, mensen van de VZW Warm Hart, een vereniging van mensen in armoede, professionele kunstenaars, amateurkunstenaars, vrijwilligers, familie, vrienden, kennissen en geïnteresseerden. En dan hebben we nog niet gezegd dat Trudy ook zorgclown is. Ze treedt op voor ouderen met dementie en mensen met beperkingen en ze geeft vormingen, lezingen en workshops over plezierig communiceren voor begeleiders, verzorgenden en vrijwilligers. Bedankt, Trudy en Gerard, voor jullie onvermoeibare inzet, voor jullie openheid, voor jullie ruime blik op de wereld en voor jullie respect voor mensen met goede bedoelingen. Trudy en Gerard, we see you, we feel you, we appreciate you, and that's why we love you. Mijn hart in mijn handen. Ik kijk in mijn hart. Ik open mijn hart en schenk het aan jou. Dank je wel. Ja. Zuster Gerda, het is niet toevallig dat ik u voorstel. Dat weet je zelf waarschijnlijk ook. Ik heb speciaal aan jou gevraagd om u aan mij over te laten. Ik ga u voorstellen met wat hier op papier staat, maar ik ga ook heel kort vertellen waarom je speciaal bent voor mij. Zuster Gerda is een zuster van de Zusters Kind Jezu. En dat is een congregatie die zich ontfermt aanvankelijk ten tijde van haar ontstaan in 1830 over wezen, vondelingen en verlaten kinderen. Jullie stichter, Camille Triest,
was ervan overtuigd dat solidariteit het meest kwetsbare het basiskenmerk was van goede zorg. Ik leef er al bij. Je ziet dat ook bij jou, je bent daar een perfecte belichaming van. En je bekommert je al jaren om verlaten mensen, mensen waar niemand naar kijkt, en mensen die moeilijke weg vinden in het leven, binnen de samenleving. Mensen die gewoon nood hebben aan een luisterend oor en die een woordje van bemoediging nodig hebben. Het is ook toevallig dat je binnen het vluchtelingenwerk terechtgekomen bent, want in 1990 heb je een hulpvraag gekregen van een Pakistaans gezin die Ahmadiyya moslim waren en dus niet welkom waren in hun land van afkomst. Daar heb je enorm over ontfermd en daardoor is de bal aan het open geraakt. Je hebt daarna heel veel mensen geholpen uit Pakistan, Rwanda, Armenië, Oekraïne, Koerden, maar ook in mijn geval uit Afghanistan. In 1992 zijn jullie na een heel toevallig of een adventscampagne begonnen met Gastvrij Hasselt. Gastvrij Hasselt is voor jou enorm speciaal, dat weet ik, want je bent een van de oprichters daarvan. En tot de dag van vandaag enorm actief daarin. En jullie helpen vluchtelingen in het algemeen, maar vooral mensen zonder papieren. Ook dat verdient een apart applaus. Dank je wel. Ik weet dat je dat niet vindt, maar toch is het zo. Jullie brengen bezoek aan mensen in huis. Jullie helpen hen met kleine en grote problemen. Kleren, meubels misschien, maar ook gewoon naar hen luisteren en ze een push geven. Net zoals je bij mijn gezin gedaan hebt. Wij zijn zelf in 1996 aangekomen, november 96, met mijn ouders die daarachter zitten en mijn 2 zussen. En jullie hebben ons op allerlei vlakken geholpen. Ik word er zelf emotioneel van. Maar enorm bedankt voor uw enthousiasme, voor uw gedrevenheid, voor uw warm hart en voor alles wat je vandaag nog altijd doet. Dank je wel. Ja, dames en heren, we hebben ze gehad. Al onze genomineerden, al onze geselecteerden van dit jaar. Allemaal mensen aan wie wij heel veel verschuldigd zijn. Wij zijn zeer dankbaar voor alles wat ze doen, wat ze gedaan hebben en wat ze nog zullen doen. Want zoals Maarten gezegd heeft, we zijn nog niet moe. En ik heb het gevoel dat iedereen die hier op het podium geweest is nog lang niet moe is. Er zijn nog heel veel mensen die doen wat wij doen, wat jullie doen. Die komen zeker nog aan de beurt, zoals ik zuster Gerda al beloofd had. Dat is iets waar we heel blij om mogen zijn, zoals ik in het begin van de avond gezegd heb. Met de sfeer die er zo heerst tegenwoordig is dat eigenlijk toch wel iets om met een gerust hart naar huis te kunnen gaan, te gaan slapen en met mensen om te gaan.
spelen. Het buffet staat klaar, staat al een hele tijd klaar. En we willen jullie niet langer honger laten lijden, wij doen niet aan Ramadan. Toch niet een klein beetje, want ja, we hebben wel al gegeten vandaag. Maar we voelen het misschien wel een beetje knagen. Het buffet werd samengesteld door Felicia en haar team. En ik zou graag Felicia, Mamour, wil je Felicia even roepen? Ah, hier staat ze. Oh, wauw. De schort is afgelegd en ze heeft een mooie avontuur gedaan. Ja, Felicia. Sorry, ik had het niet gezien. Dus Felicia en haar multifacet team. Kom maar eventjes naar voren, Felicia, want er is ontzettend veel werk aan altijd. Zij heeft ook de versiering van de zaal gedaan. We hebben haar allemaal geholpen, maar zij heeft dus de combinatie en alles uitgedacht en het materiaal bezorgd. En ja, het buffet staat klaar en ik denk dat we eraan kunnen beginnen, Felicia.